ga hier volkomen uit mijn dak. Dat zei ik al. M-L-K. Hij kan het beter hoor dan jou. Mij laten beloven dat hij de rest van de voorstelling nu even afraffelt. Want zo leuk is het allemaal ook weer niet, hè? Dat er zoveel mensen op afkomen. Het is alweer vol, ja, dan moet u wel weer een half uur wachten. Nee. De kinderen vinden er geen moer aan. Ja, nou, zal ik het even proberen? Nou, de moeder wil wel. Oh. Ja, ik doe het. Vindt ze dat ook wel leuk? Moet u ook even? Jij moet even geklopt worden. Oh jee. Ik voel het gelijk weer een stuk beter, hè? Ja, ik ben u aan het voordringen. Ja, ik hoef dit ook niet te zien. Ik vind het volstrekt flauwekul. Welke gek gaat er nou vlooien dresseren? Dat het nog iets gezelligs heeft. Ja, ik hou ook van jou. Welkom in de Kikker! Het is allemaal behoorlijk ziek. Ja, ze zijn gewoon niet snugger. Het is vanaf 7 uur pas. Oh ja. Ja. Er wordt helemaal geen pauze gehouden. Ik zal wel even zorgen dat hij nou gewoon nog een show doet. Ik bedoel, 6 uur non-stop een show draaien, dat moet toch iedereen kunnen? Wegwezen. Wegwezen. Dr. Q is doodmoe. Hij is aan het einde van zijn Latijn. De helft van zijn vlooienleger is al dood. Maar hij doet voor u nog de Het is voor de meeste vrouwen juist de zorg dat ze niet veranderen in een gorilla getuige al die ladieschefs en scheerspullen in een nachtkamerkastje. Dan zal ik even voor u een verhaaltje vertellen. Ja, heel leuk. Ja. Je bent wel spiritueel, hè? Ja, je krijgt wel eens op je kop en dan denk je, ja, maar zo erg was dit toch niet? Is goed. Zo. Jij bent slim. Er is een onwijs drukkerij bij de waarzegster. Ik ga even naar de waarzegster toe. Nee, ik bedoel vrouw zonder hoofd. Jullie moeten nog even wachten, hè, geloof ik. Vinden jullie dat erg? Moet ik even een verhaaltje vertellen? Een mooi winterverhaal. Dankjewel. De ene artiest is echt nog slechter dan de andere. En organisatorisch was het gewoon een rommeltje. Maar we blijven eraan werken. De volgende keer wordt het echt leuk. Het spijt ons. De volgende keer is het echt wel leuk. We zullen er nooit meer doen. Sorry voor alles. Bedankt. Jullie waren